Geen bommen? Nee. Geen bommen en granaten. Helemaal niks. Ben je in dit gebouw geweest? Hiernaast? Volgens Deze mij of zo? wel. Deze heb je wel gehad. Wat? Als je iets anders wil streamen. Spectre. Ah. 145 in de 3. 160. 170. Echt? Ja. Lekker hoor. Maar hij remt ook bijna niet. Oh. Dat is wel een dingetje, man, als hij niet remt. Nee, ja, dat... Ja. Ik weet zeker dat Fran hier niet in mag rijden. Ga gelijk de sleutel maken dat hij niet... Ja. Schapje. Lekker rijden. Ga zo die auto eventjes opknappen. En dan kunnen we allemaal een auto pakken. Oh. Van. Ja. Ja, ik heb je nodig. Word je weer aangevallen, jongen? Nee, ik zit helemaal... Ik zit boven in die flatgebouw, jongen. Fran, ik heb je nodig. Ja, ik kom eraan. Bloedje? Fran. Nog niet. Nee, nog niet. Oh, dat is niks van hand. Fran blijft maar doen. Thanks, Fran. Kerel. Schieten. What the fuck, joh? Veel, hè? Ja, dat kreeg je als je zonder demper rondloopt, jongen. Ja, nee. Ik had gewoon dempen. Oké, dus ik heb het allemaal weg. Ik ben naar boven. Kerel. Fucking veel, hè? Zo, hoe komt dat zo? Weet ik veel. Eentje killetje. Ik ben bijna back to base. Back to Kill. reality. Ik kilde er één en ik had in één keer, ja, weet ik wel. Fucking gewoon luid, man. Blijf ik maar hier of zo, een of andere manier. Ja, ik schiet ze zo dadelijk allemaal dwars door de cup heen. Door de Ja, bakkers? dat zou ook kunnen. Pak dit. Staat Oh, toch mooi binnen. iedereen. Komt er Maar- niet bijna. Ik ga even niet voor de deur komen lopen, ja, want ik ben zo aan het killen. Apocalypse, jongen. Ja, dat wil zeggen. Ja. Jezus, wat is het voor gezeik, man, die dingen? Waar ben je? 172, jongens. Oh, daar. Oké, let's go. Ga naar de auto. Ik ben klaar met die dingen. 180. 184. Oh, lekker. Oh, Nee, gewoon nog beter. Oh, nee. Stop. Waar is die auto, zei je? Ja. Dat is straks niks meer daar. van over. 184. Ja, hij kan dus nog harder. Lekker. Jongen, je mist gewoon een aardopstoot. Je kan 4 tot 32 keer inzoomen. Man, dat is gek, hè? Oh, die streep hier over de weg heen van het remmen. Oh. Is dat hier leuk? Ja. Maar hij stuurt, hij zwabbert en hij remt echt super slecht. Ik zal wel zijn best geven.
Nee, nee, Je mag nee, nee. niet nee. rijden. Krijg je gelijk een wiel af, Nee. in de inventory. Afgelopen. Nee, grap. Maar lekker rijden. Nee, Dat want- is de hele goede. Ja, Niels heeft toch al de motorkap kapot gemaakt, de achterkant en zo, dus jammer. Hij was helemaal pristine. Maar jij hebt de achterkant kapot gemaakt, hè? Jij ging ook eens knallen, idioot. En jij is goed, hè? Mooi is het. Dat is echt iets van, ah, we gaan niet meer Vol in kijken, de man. verdediging. Ben je terug, Erdo? Bijna. Oh, dan moet ik uitstappen. Nee. Oh, Ja, houdt daar wel een mooi geluidje. Blijf maar daar, blijf maar daar. Oh, ik zie je. Ja. Oh, Kiem daar fietsen. Ja, die fiets is geweldig. Hè. Maar dan wel een mooi geluidje, hè? Ja, houdt er Mooi wel. geluidje. Hoor eens. Deze. Ja. Hoor eens. Nee. Pop, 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 pop. Ik zet even Wacht, die fiets luister. in. Ja, fijn. Ja, ga maar rijden. Ik stap Oh, wel even is- uit. Oh, is. Echt een beetje nat. Even, wacht even, ik kijk even achterin. Nee, achterin zit niks meer. Maar deze heeft toch... Even kijken. Is de automaat trouwens, of moet je schakelen? Nee, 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 je moet wel schakelen. Dat is wel jammer, hè? Die de automaat was. Ja, dat staat op het stuur, maar Hij je is moet wel schakelen. ja, een D zie ik inderdaad. Ja. Oh, maar je kan hier ook extra magazijnen, wapens, attachments. Oh, nice. Even kijken. Maar er staat niet hoeveel sloten die heeft, maar echt fucking veel. Ik blijf maar scrollen. Nou, veel plezier, jongen. Ja, ik zal proberen heel te houden. Ja, doe maar wel. Laat je hem nou weer afslaan? Nee, maar Pik, even serieus. Rij rustig, want hij is echt heel erg moeilijk met sturen. En remmen, vooral remmen. Hij is wel anders dan die aarde inderdaad. Ja, maar dat zul je ook merken met die Defender. Och, die gaat hard hè? Ja, jong. Trek snel op, hè. Ja. Lekker. Jommelt. Ik ga zo over de 100 in de 2. Ja. Dat is geen grap. Geen grap, jongen. Dat is geen grap. Maak geen grappen. Iedereen is low. Maak geen grappen. Je krijgt nu wat je wou. Ja, Een paar deze klappen. stuurt wel heel direct. Hoe is het nou? Dan gaan we gewoon naar de basis op nieuws. Ja, zeker. Waar zijn jullie jongens? Alweer. Onderweg naar de basis. Allemaal mee. Vanaf waar? Zijn jullie ver weg? Vanaf. Ja, ze zijn ver weg. Ja, heel ver weg. Heel ver. Ja. Als je met jouw auto er gaat, dan zijn we een stuk sneller daar. Maar zijn jullie, ik ben nu bij Berenzino. Berenzino Military. En jullie komen vanaf? Deze auto is even kijken hoor. Er zo heen gaan. Kijk waar we zijn. Ja. Oh, rustig aan, Fran. Je hebt geen blowtorch bij je. Die heb ik bij me. Maar ik heb wel dubbele bougie. Ja, dat wel. Ja. Ja, Ja. ik ben extra bezig. Oh. Ik ben straks gecrashed, Erdal. Met dubbele vonk hè. Met de ADA. Serieus? Ja, door een fucking lag. Oh ja, dat is wel kut. Ja, en ik denk gewoon, ik rijd gewoon door en ik hoor kabang! Ik denk, wat is dit dan? Ik rijd gewoon nog, toch? En in één keer schiet hij terug, zie ik het echte beeld tegen een auto aan. Ik denk, wat de fuck is dit nou weer? Maar ja, toen had ik de radiateur en de sparkplug waren allebei kapot. Als zo'n auto op jou af komt rijden en je hebt een deur in je hand,
Ja? En je gooit die deur op de weg, knalt die keer tegen die deur aan en dan stopt die ook. Oh ja. Dat is dan wel weer een dingetje. Of zo'n goede gate, weet je wel, die je laatst zo zag opengaan toen wij eraan Ja? kwamen rijden. Ja, inderdaad, ja. Die spannen soms wel eens gewoon zo open. Ja, die je ook gewoon op het laatste moment zo open gooien, knallen ze ook tegenaan. Als die alweer omver rijden. weet je wel. Dat zijn de radertjes. Maar Daniel, Nou wat? hoe is het toetsenbord nou? Ik kan er niet aan wennen, Pik. Je mag hem terug hebben. Waarheen, een andere toets. Oh. Ja, ik kan er niet aan wennen. Oh. Het is echt te glad. If you know what I'm saying. Wat heb Ja. jij nou voor een dan, Frank? Nou, die laatst op. Ja, een Ja, Logitech, ja, K100, die heeft Daniel nou. kaal. Ja, en ik heb G, nog iets, G2, nog wat, 200 nog wat. Stikt die fijn, ja? Welke? Die jij nu hebt? Ja, nou, fijn, ja. Prima op zich. Oh, daar is hier een trein gespand. Ja, we zijn Niels alles al langs geweest. Ja? Ja, Yep, zij- yep, yep, yep. daar heeft hij de laatste wiel gevonden. Zij zoeken niet altijd goed, Pik. Dat is helemaal waar. Wat zeg je nou? Ik loot helemaal niet meer. Hè? Wat? Ik loot helemaal niet meer met z'n... Ga maar gewoon lekker toedeloe. Back to... God, voor mijn 10 minuten 2 boxen met Niels vonden we ook nog niet Ja, goed. jongen, ik vind jou zo topper. Toedeloe. Dat is sarcasme. You're hè, my Niels. topper. Toedeloe. Helemaal dedicated om te looten hier zo. We kijken even terug. Stom. Dank voor dank. Stank voor dank, hè. Precies Ja, dat. zo zijn die pijn, hoor. Oh. Moeten we een blowtorch hebben? Nee. Of Nee. niet? We hebben een extra blowtorch voor als je onderweg bent met de auto. Hebben we. Oh, hier is een deur. Had je die ook gevonden, Niels? Ja. Welke? Die Kon die niet meer Thunder Truck. meenemen. Ja. Zou Die kunnen we meenemen? ze even mee. Ja, neem die maar mee, ja. Want er zitten er 2 in. 1 kapot en 1 pristine, geloof ik. Maar even serieus, ga je nou die auto alleen laten, Pik? Huh? Ja, hij is Laat nou die auto mijlen- niet alleen. Mijlen verder. Ja, er zijn maar 6 mensen wakker. Oh, hij is weg. Oh, weggespand. Dit is echt gewoon, dit is de dream car, you know. Nee, open. Mijn droomwagen. Hij had 500 slots, Daniel. Nee? Vele? Ja, jij zei maar je het niet kon zien. 500. Nee. Oh, kon het maar niet zien, hè. Net wat je zegt, ja, hier kan je gewoon geweren. Ja. Nee, doet hij niet. Ik heb een mooie tent gevonden, jongen. Partytent? Ja, zeker. Een canopy tent. Kun je alle zijkanten los doen of dicht doen? Ja, die lag daar bij die dingen, bij die gasten. Ja, die had ik helemaal ingepakt en meegenomen. Ja, Hoe heet die tent, zei je? canopy. Canopy. Ik heb maar even opgezet omdat we plek nodig hebben. Ik kan hem hier ook wel aan de zijkant neerzetten. Hoppa, magazijntjes kan je erin doen. Grappig. Alleen de geweer pakt hij niet. Pistool wel. Ja, dan pakt hij niet. Nou, ik heb er een beetje nitro in gegooid. Nitro. Ja, Wat is dit nou weer? Waar ik niet over na heb gedacht. We hadden ook die barrel nog extra kunnen pakken, die blauwe. Waar ligt die? Ja, waar we die auto hebben opgehaald. Zal ik Kut, erheen sorry, rijden? helemaal vergeten. Nee, Ah. was zo ver. we moeten die bompak zoeken. En dan moet je vooral niet alleen gaan. Nee, dat hoeft niet van met de bom, want je kan hem zo eruit lopen.
Nee, maar als we daarheen gaan, dat we die Ja. bom hebben, toch? We gelijk alles opblazen, die Ja, barrel weet je wat mee. het is? Die barrel heeft ook maar 150 plekken toch? Dat schiet ook niet heel erg op. Ik heb nog een extra kast van heeft Errol gevonden, zo'n meshlocker. We hebben net die canopy tent weer. We hebben zoveel ruimte, dat is niet normaal. Nee, je kan nog shelters bouwen heeft. Daarom. Hey, die ene meshlocker, zou ik daar die auto-onderdelen in doen in de tweede garage? Oké, wat is zoveel... ja. Een dikke bumper of een drempel hier. Hmm. Moet voorzichtig zijn hier. Oh, die 8 cilinders, hè? Wat is het, 12? Ja, hij klinkt dik hè? Ja, zo wil ik mijn auto ook hebben, man. Like an American. Ja, dat is echt vet, jongen. Het zuipt zoveel, jongen. Goeie gasinstallatie. Ja, daar komt hij aan met de kleinste auto die er op de wereld bestaat. Zo wil ik mijn auto ook hebben. Oh. Even 8 cilinders in die EQ doen. Ja. Nou, Oh, dat ja. weet je wat. Er zit wel, dat is wel eentje met 450 pk, hè? Nee joh, Ja, in zo'n klein ding. Dat is ja, vet, die is van... Toyota heeft hem uitgebracht en Aston Martin die heeft hem overgekocht. hè? Oh, Ja, Maar dat is er niet veilig mee, hè. ja, het zijn echt wel veilige auto's. Ja, nee joh, ga als je weg. zoveel pk's hebt bedoel je. Ja, Ja. Als je daar maar één keer erg tegenaan rijdt, kerel. Is gewoon klaar. Wat je Nee, doet. Het is een veilige auto hoor, deze. Ja. Maar Zit, niet met eh, 450 pk. Nee, ja. Nee, gewoon mijn auto. Ja, Er ja. zitten toch 10 airbags in. Nou. Dat is nog wat. Huh? Ja, zou je net zien, dan heb je die 11e nodig, hè, die er niet in zit. En zelfs op de achterklep zit een airbag. Je gelooft het niet, hè? Ja. This is a nice car. Ja, ik vind het wel fijn rijden. Hoor. Ja? Ja. Hij stuurt alleen iets anders dan die andere. Maar dan ben je wel. Ik denk dat je daar aan moet wennen, ja. Ja, je gaat gewoon te snel rijden. Dat is het enige. Maar ik heb net die tent opgezet. En die kan ik niet meer inklappen. Nee, maar niet. Hoe kan dat nou? Jawel, want de tas ligt hier gewoon. Ja, dan staat die eeuwig in de weg. Dat is wel kut. Wie komt eraan rijden voor jullie? Dan gooi ik hem open. Ja. Dan moet je maar even kijken, Errol. Dat is een beetje lastig misschien. Dan moet je hem gelijk hierin rijden, naar links. En dan ook echt links in de hoek zetten hier zo. Schuins meteen erin. erin. Nee, iets verder. Oh, waar jij staat? Ja. En dan echt hier zo naar de hoek helemaal. Ja. Hier al tegenaan. Oh ja, inderdaad. Hij trekt de hele zijkant los. Gaat toch weg. Het is roleplay, jongen. Ja, is geen roleplay. Ja, Oh nee. Huh? Niet roleplay is nou bij jou. Roleplay van Daniel, overreactor. Ja. Pala vette door, ja. bak, jongen. Eigen vette bak. Oh. Ik heb hem eigenlijk helemaal niet gezien. En ik heb nog een nieuwe. Ik heb nog een nieuwe deur gevonden. Volgens mij was die plus 10 ook. Kan je dit nog repareren, dit ding? Ja, zeker. Zijn we erin? Ja, je zet hem verkeerd. Oh. We hebben 2 fietsen. Ja, Ja, ik je kom er hebt niet nog mee een overweg. We Ik hebben nu klap gewoon een alleen 5 maar. voetrijden. Kijk uit, hè, Errol. Nice. Ik
gewoon een kip hierin. Kan er dan nog die andere auto naast, denk je? Als ik hem hier laat staan? Ja, dan moet je nog wel een stukje naar voren, denk ik. Nee, kan wel. Die ADA. Die toch? Adaatje, ja, Ja, ik dat duw hem wel past even. Hier, vanaf deze kant, wacht. Ja, ik ben er ook Hoppa. bijna. Ja, dat is goed. Nou, sowieso. Ja, Kerel, dat is kijk hoe goed. dik gek. Of niet dan? Ik zou eens even kijken welke plaatwerk ik Ja, nee, gevonden had. heavy. In de man- Maar eigenlijk moet je even een printscreen maken en in die screenshot zetten van een Noordbound Discord. Ja, dat zij dat zien. Ja, dat we hem hebben. Rear left door heb ik. Niet waar, maar wel dat je een printscreen hebt, weet je wel. Maar die is wel sneaky, hè. Hier, repair. Oh, hij is weer helemaal nieuw. Nee. Ja, kijk. Die andere kant. Oh, nice. Doe de motorkap ook dan. Ja. Oh, deze ook. Nice. Die moet ik denk ik open doen om te maken. Oh, kijk Ja, die motor. repair. Fucking nice. Ja, die zitten bij mij ook in mijn eigen auto. Zo, hè? Ja, de Hemi. Oh, deze niet. Nee, wacht. Kan je hem helemaal afhalen? Nee, maar ik kan niet meer. Kan je niet meer? Hij is nou pristine. Hij is nog groen. Ja, Dat is jammer. Dat is weer precies die Hey, dingen wacht, kapot die, heeft gemaakt, hè? Hey, die Impala, hè? Is dat niet Is dat niet het plaatje van Noordbound Discord? Ik weet niet. Als je linksbovenin Ja, dat kijkt. kan best, ja. Jawel, hè? Maar dan moeten we wel even 2 blauwe wielen aan één kant Ik doen. wou net zeggen, andere velgen. Zitten ze nou? Oh, verkeerd op. Die en die. Nog chrome velgen moeten we hebben. Oh. Waarom draait hij ze nou niet om? Die naar die. Die naar die. Zo. Ja, En die kant. dat sorry. Ja, deze moet wel zijn, die erachter. Als we alles van die hebben. Ja, dan moet je hem vanaf hier maken, een foto of pik. Zo, taak. Nou, niet ik- met onze bocht op, hè? Eigenlijk moet je hem even ergens neerzetten of zo. Gewoon in een container of zo. Of langs het water, weet ik veel. Ja. Niels, alles is gemaakt. Behalve wat denk je, wat jij hebt gedaan. De motorkap kapot geslagen. Dus we moeten even een nieuwe motorkap zien te vinden. Er komen nog wat tegen, pristine. 100%. Wat? Hij is echt dik hoor. Of niet dan? Nee, Ja, jongen. Oh, ik vind dat komen ze aan. Hey, maar Hoe ze... Ja, hij wil kijken naar die dingen zeker. Nee, de treinspan, maar die staat er niet. Daar heb ik al gekeken. Waar rijden ze nou door? Ja, Wat, wie rijdt door? Jullie? ja jij. Ik ben gewoon aan het rijden, ja. Ik dacht te dat ver, je maat. hier terugkwam en ik deed de poort voor je open. Hé jongens, Nee, ik was er nog niet. die wel, je bent er wel, maat. Ik Al hoor lang. je toch? je Bent bent er er al al voorbij. lang. Je reed er al Je voorbij, rijdt jongen. net voorbij, man. Er was Er is iemand maar- anders. Er is maar één geluid die ik zo hoor, dat is van de aarde. Zo, dat is gewoon de beste auto die we hebben. Niks mis mee. Zeker. Ja, ik zeg je eerlijk, Waarom kan qua ik, rijden sowieso. Ik kan die pistool niet meer pakken. Die ik erin Nee, dat kan alleen ik. Ik heb code lock erop gezet. Ja, serieus. Nee. Ja, waarom ligt hier in één keer een deur op de grond dan? Die leg ik er net niet in. Oh. Welke gun? Hier, Nee, dan moet je aan de zijkant staan, pik. Aan de zijkant. Nee, Ja, ik pak hem hier. Kijk, waar sta je? Dan moet je helemaal daar staan, ja? Oh ja. ja, hier, ik heb hem op de grond gegooid. Nice. Maar waarom doe je... Oh, deze Ja, Defender... moet ik testen even. De oh, oké. Defender deur moest ik toch meenemen? Ja, ja. Nee, niet. Kun je die in die nieuwe tent zetten hier? Niet die linker, maar die groene. Die nieuwe.
Welke linker nieuwe? Nu rechts. Deze. Nee, andere. Die groene. Oh, deze had Hallo ik jongens, niet. welkom thuis. Nee. Past er niet in, pik. Past er niet meer in? Nee. Nou, dan doe maar eventjes in die nieuwe canopy. Maar Erlo, kun je eens proberen of je hem in kan klappen? Ik kan hem niet inklappen. Hij moet leeg zijn, hè? Ja, maar er zit niks in. Nee? Moet ik kijken. Nee. En ook met pliers niet. Ja, Dan nee, moet ik ik misschien kan met schroeven draaien. Wacht even. Nee, deze moet je gewoon kunnen... Ja, inklappen toch gewoon? Ja, je moet die melding krijgen. Die pop-up. Ja, dan is het gewoon een bug. Hij is gebruikt, ja. Maar hij staat goed, toch? Ik vind het goed. Ja, nou ja. Ja. Oh. Nice. Pak. Nee, koud gatje. Koud? Nee, dat is Niels. Niels. Wel dik hè? Dikkie dik. Ja, maar jongens, nou hebben we zoveel auto's. Zal ik de Land Rover klaarmaken dat we voortaan daarmee gaan? Want daar hebben we echt fucking veel space in natuurlijk. Ja, laten we daar maar mee rijden inderdaad. Die Ja, want dan hebben we die 2 barrels erop staan. eh, 2 keer 150 is al 300. die Plus stopt die ook 600 niet af. sloten is 900. En die C-crate kan ik er ook nog inzetten. C-chest. Dat is ook nog een keer 100 sloten. Dus dan moet ik dat even verhuizen. Dan ga ik dat wel even doen. Maar ja, tot die tijd pakken we nog even die andere. Hier, die Ada ziet eruit, hè? Dat is echt het hoertje geweest, jongen. Ja, Die heeft echt een hoop meegemaakt al. zeker. Het is zo raar dat die auto's zo zweven, hè? Van boven de grond. Waar is Errol? Hier in de tent. Oh, ik heb hier jouw schoenenmaat. Oh ja. Waar ben je toe? Hier. Alsjeblieft. Zie. On the Zie je ground. eruit, hè? Je ziet me eruit, hé. Badly damaged. Ja, die hebben we meegemaakt. Oh, ik ga eerst een paar uur opruimen hier. Assault boots. Ja, die ga ik... Dankjewel, Hoe dan? gozer. Hier. Jij wou deze graag hebben, geloof ik. Wat is dat? Joel Jacket. Is dat, Patrol jacket. ja. Ja, die wil ik ook wel. En pants. Ik heb nog één, ik heb twee jackets heb ik. Wie moet er een jacket hebben? Doe maar. Die zijn wel beter dan... Wuppies toe. Hier maat, kiekers. Alsjeblieft. En alsjeblieft. Thank you. Namaste. Zo. Deze bewaar ik wel. Maar... Even
Hey, waar is nou die kast met al die ammo dan? Hier, deze. Zo deze. Ja. Tweede. Deze, blauwe. Hier ligt nog een winterpark en een combat Oh ja. pants. Sorry, die pants had je van mij gepakt, maar die heb ik volgens mij nog, maar maakt niet uit. Baldy damage. Er zitten nog 2 in de ADA. Ja, even kijken. Dit moet ik even ergens kwijt. Even hierin. Een lockpickie. Een lockpickie. Hmm. Gewoon. Hey. Oké. Hey. Sorry. Je moet even vuur aansteken anders. Dan hebben we wat... Ik heb een beetje koud namelijk. Oh wacht, gaat er daar niet heel ziet in zitten? Hey, admin. Hallo, test. Hallo. Hoe kun je praten met die vent? Enter. Enter? Hallo. Hey, wat fuck? Ik ben gebukt. Kijk mijn hand staan. Nee, dat Oh, is dan maar. je O-muscle. Dat je hello hebt gezet. O, Oh, jij bent echt, dat jij is bent echt dingen- slim, hè? Dat is dingen aangeven. Jij bent echt slim. Jij bent echt slim. Ja, dat wist... Ja, dat wist je niet, hè? Smurt. Het is gesmurt, hè? Party tent no. Als jullie spullen hebben, gooi maar op de grond, hè? Ik heb niks meer. Ja. Damaged. Ah ja, zo zou ik gaan reageren nou. Als ik op een vuurtje denk. Pa. Eventjes lekker warm worden. Yeah, it's a nice car, but we need to repair it, Marcus. Oh nee. Mijn gilded jacket is ruined. We're busy with Godverdomme. it. We're busy in it. Wat is Oh, er dat is ruin? kut. Ja, mijn zwarte jasje die ik mooi vond, die is ruined nou. Oh, Dat is kut, hé. dat is bijna. Hoe komt dat? Ik ga... Ja, door al die aanvallen van die... Niet op tijd repareren, dan krijg je dat. Nee, want hij was worn aan natuurlijk weg, maar ik had net fucking veel dingen achter me aan, toch? Ach, dit past hier allemaal niet in zin. Je weet nooit wie je bent tegengekomen. Ik heb de groetjes gek. Joey, hij leeft nog. Hij is in het skatepark aan het rollen. Ik was even langs gefietst langs werk toch? Ik denk het zonnetje schijnt. Laat buiten. Joey. Wat is wie is Joey? Ik zou het echt niet weten. Waar komt dat dan Waar vandaan? waar hebben we het over? Ja, dat is, hoe heet die? Niels. Daar gaat hij dan, mijn gilded jacket. Verdorie. Hey, Zet het in de conjo. Weet je wat we al heel lang niet hebben gegeten? Vis. ja, ik had wel allemaal dingen meegenomen. Ik zie hier een vis. noem je dat? in de hoek. Dus ik kan- Ja, er zitten die dingen in die sea
barrel shit. All tents are so damaged. Repair a few things. Yeah, we're busy with it. Daniel is busy with. He's managing everything around here. He's our supply guy. Where is he? Where are you, Daniel? I'm here. Where are you? Met die fietsen dan? Just, yeah, with the Oh, bike. you see, he's constantly moving stuff. How can you repair the tents then? Funny. Yeah, I think Marcus Schneid knows that. Met wie ben je aan het praten? Iemand in de chat. Die zegt mooie auto en zo. Wat steht jetzt an? Ah, Marcus, das zijn Deutsche planes. Oh. How can you repair the tents? Wil je die deur niet, Daniel? Jawel, maar ik ben even plek aan het maken. Zet hier even een kastje neer. Voor de autospullen of zo, weet ik veel. Even wat onbelangrijkere boxjes. Zet ik ook geen codelock op. Alright. Plane of Deutsch. Oh, die zitten daarin natuurlijk. Wat is plannen in Duits? Plane? Wat? Om de tent te maken. Plannen? Plane of Deutsch. Geen idee. Ja, one moment. Un momento. Hmm. Lowrider.
Oké, boys, ik ga er vandoor. Slaap lekker, Piem. Eén dagje nog, ik weekend. Lekker, Morgen ook langer man. door. Morgen ook wel iets langer door. Wat is morgen? Donderdag? Ja, Ja. ga Mhm. nog niet gepland. Wel mooi. Goeie. Ja, toch? Jazeker. Nou, lekker bezig, Rick. Ja, Slaap jullie ook? lekker. Kom goed. Ja. Lekker Goed. geloed vandaag. Mooi autootje Zeker. binnen. Zo goed Zeker. ons best gedaan. Nou, voor de volgende, hè, dan gaan we hem, kunnen we hem verkopen. Ja. Dan kunnen we echt de handel gaan beginnen. Ja, het begint al langzaam een kleine dealer te lijken hier. Ja, daarom. Ja. Twee, hoe heet We het? hebben 2 fietsen. Ja, daarom. Gaat prima. En als we problemen hebben, schade, zo kunnen wij de schade maken. Krijg je leenfiets mee. Ja, ja. Ja. Ja, dat kennen ze denk ik alleen maar in Nederland, man. Een leenfiets. Ja. Ja. Nou, dat is goed, jongens. Dat is grappig. Goed, Dus ga later. jongetje. Later. Yo, later. Ja, ja. Nou, ik heb hier nog een mesh lokken. Ah, jammer dat het niet allemaal dezelfde lokken zijn, maar ja, boeien. Bouillon. Hey. Oh. Even kijken. Ik moet mijn lokketje ook even een beetje uitzoeken. Ah, dat mag. Moet je zelf weten. Dat is ook af en toe wel leuk, hè? Nou ja, leuk. Moet wel gebeuren. Ja. Ik ben in ieder geval de Defender klaar aan het maken voor het looten. Dat we daarmee kunnen gaan rijden. Want die heeft echt zoveel slots. Als we looten kunnen we gewoon blijven rijden. Dat is ook wel een keer leuk. Zonder dat we terug hoeven. Ja. Hey. Ja. Hallo. Gaan we met de Defender rijden? Ja, die ga ik dan klaarmaken helemaal. Hello. Zodat we daarmee kunnen gaan looten altijd. Follow me. Follow me. On me. Ja, wat is dit nou? Oh. Oké. Jongens, niet schrikken. Oh. Dat schoot je nou. Je achter een raam kapot geschoten, want die kun je niks meer doorheen zien.
Zonder overleg, hè, doet hij dat gewoon, hè? Zo, ik had het wel Ja. even in de gaten. Had het even in de Wat gaten. kutten Veel is. ruimte we hebben. Niet normaal, hè? That's a lot of space. Ja, echt lekker. Oh. Wah, wah. Ja. Ga je vissen, Errol? Nee, ik ga de kip pakken. Oh, Ja. ik denk hij is er nou klaar mee. Nou ga ik vissen. Ik heb hier, ik heb bij mij lokken liggen 3 sparklets. Oh, leg ze maar bij mij neer als je wilt. Die ruim ik zo op. Of in die rechter blauwe lokken moet je ze leggen. Ik ga zo Ga ik dat dadelijk zo meteen halen. even zal ik dat zo opruimen gooien. Ik haal alles eruit. Is wel irritant. Hoeveel mensen zitten er op de server dan? Checken. 7. Oeh. Poezen. Ja. Ja, die hebben natuurlijk Ja. jouw dingen gezien, hè? Die auto. Ja, die denken, oh is. Die moeten we eens eventjes gaan pakken. Ja, misschien zit er wel iemand in de stream inderdaad. You never know. Waarom zie ik nou weer de verkeerde lokken? Turbo Oh, die- jet. 350 horsepower. Yeah. Kijken. Fran, heb je even mee de sparkplugs alsjeblieft? Ja, verwacht jongen. Nee, ik moet ze plaatsen. Zet die maar daar, hè? Maar daar, hè? Die daar. Die daar. This you mean, Marcus? Tarp? You can fix it with the tarp, I think. Ja, dan moet je ook vragen of die dan leeg moet zijn, ja of nee. Even kijken, de sparkplug. Hier heb ik er één. Hier heb ik er één. Kan iemand buiten heel even opletten, 2 seconden? En hier heb ik er één. Toppie, dankjewel jongen. Maar ja. Hey. Oh. Nee, ik ga naar binnen. Ik moet ik moet hem omdraaien, anders kan ik niet bij bepaalde plekken. Kerel, waarom komt hij hier niet overheen? Die zit vast bij een spoor. Ah. Hoppa. Dankjewel jongen.
Hoor ik daar nou een Impala? Nee, Echt wel. Je hoort een Land Rover. de Vendel. Oh, de Vendel. Dat zit erin. Kan het nou? Moet ik dan aan de voorkant staan of zo? Wat moet je, waar moet je bij? Ik kan gewoon niet bij die... Oh, nou kan ik erbij. Haha. Waarbij? Waarbij? Oké. Nou, top. Dit is ook nog pristine. Ah, dat is gewoon echt geweldig. Oké. Oké, man. Oh. Oké, deze heb ik dus nu opgeruimd. Die kan ik klaar gaan maken voor on the way. Even de rest opruimen. Oh nee, deze moet heel even weg nog.
Zit nou weer alles op de kaan hier? Nee, die Frans hoor. Oh. Dat hoor je aan het type gekauw. Ja. Tuurlijk. Slik niet door, voor die koud niet. Gewoon schransen. Schransen. Kijken. Ga weg. Ga weg. Even opbewaren. Die bewaren. Die bewaren. Die bewaren. Nou, die kan ook weg. En de venstite. Dat kan weg. Die kan weg. Dat is Niels. Die is weg. Ja, hij zei toch dat hij ging slapen? Dat was ik net. Had je niet weg. gehoord? Nee, dat was ik Oh, net. Dat was ik net weg, jongen. maakt niet uit. Gaan jullie niet meer looten, jongens? Ja, ik wacht tot we met de auto weg kunnen. Oh, maar je kan gewoon de ADA even pakken, dan maak ik hem even leeg. Waar is het water trouwens? Ja, dat zit ik ook te zoeken. Nee, is in de... hier in de meshlokken bij de Impala. Water. Water? Water. Water.
Zo. Nou. Oh ja, dat kan weg. Ik kan het hier maar neerleggen. Oh, ik wil die oude ader nog even leeg houden. Nou, die ader is klaar, dus jullie kunnen gaan looten als jullie willen. Ja, het regent. Gewoon. Ja, het regent. Dan Precies. zit je toch droog. Wat doe je? Waarom doe je dat nou, Wie? Daniel? Wat is Wat het? het? Ik sta hier bij de defender. Ja. Niet doen, want ik schiet je hoor. Wegwezen, Ja. nee, ik doe niks. Kom van, we gaan... Zal ik de Het deur regent. voor jullie open doen? Ja, maar je zit toch droog? Oh, oh, waar ga je looten dan? gewoon zeg maar. We gaan naar Titsy of zo. Ja, ik zal wel even die... Oh, er loopt iemand langs. Kijk uit, snel. Zombies, rijden. Schud een keer zo. Veel plezier jongetjes. Ja. Bommen. Ja, Infected Records. Hij heeft een pen bij zich. Oh, kijk wel. Ja, niet naar Tizzy joh, Tizzy heeft helemaal niks. Nee, zeg maar waar ik heen. Die Noordbound. Dan gewoon iets wel. Ja, zeg maar wel. Ja, ik weet je die weg nog niet. Nee. Ja, ik wel. Noordwesten bedoel je? Ja. Jammer hoor, dat ze dat nog niet kennen. Dat is wel zag hè. Teleurgesteld. Ja, je speelt er zo lang. Ja, maar niet deze man. Omdat wel even. Ja, maar dit is wel een van de bekende voor jou. Jammer. Nee, dat gewoon. Jammer. Nee, jammer. Livonia? Ja. Die is zo dadelijk rechts. Bij die auto. Ik nou zeg ik het, nou weet ik het wel. Moeten jullie trouwens niet extra rugtassen meenemen? Nee joh. Hij denkt denk- wel een hele lading aan halen. Ja, Oh, ik verwacht dat jullie bij Bobben terugkomen. Hè? kerel, ik heb 200 sloten, kijk, dat is wel meer dan genoeg. Ja, en de auto ook nog 300 op. Ja. Hoeveel is het? Nee, het is veel te weinig. Dan hoef ik ook de Defender niet mee te nemen met zo'n gesloten. Nee. Nee, dat heeft dan ook Ja, niet daar had zin. je de Defender mee moeten nemen. Dan sloop ik dat ding wel. Ja, ik zet hem al helemaal klaar en al. Even wachten. Dan kan je dit. Canada. Nee, daar. Ja. Nee, balen waren veel sneller natuurlijk. Ja. Ja, dat zijn allemaal tentoonstellingen auto's. Daar rij je niet mee. Nee. Big gas canisters hebben we ook echt nodig. Die kleintjes niet, want die werken niet. The big one?
Ja, Oh? kijken. Misschien kan ik deze wel combineren. Deze. Chicane. Hier komt de chicane aan. Oh jawel, deze kan ik ook combineren volgens mij, ja. Maar zelfs die kleintje kan combineren, niks aan de hand. We hebben nog even genoeg. Om de auto's te fixen. Hier is het dadelijk rechts en links gelijk. Rechts. Rechts. Oh. Got company. Hier is het dadelijk rechts bij die bord. Squatter. Oh, kijk uit. Dat is echt glad. Wanneer gaat het nog een keer warm weer worden? Hoor? Maar dan is het net de zomer. Ja, Nou, echt niet. Kijk hier, wat ligt hier van? Naast jou. Iemand Ja. geweest. Nee, wat is gewoon een t-shirtje. Twan, jij hebt een sparkplug bij je, toch? Nee, Ja, daar zit vreet in. Oh, lekker. Iemand is hier geweest. Kom, snel weg weer. Waar zijn jullie dan? Hey. Ja, hij rolt weg. Ja, ja. Ik heb wel wat vlees. Iemand is daar gedood of zo. Dat is wat vergeten. Was dat human flesh of? Nee, ik dacht het niet. Nee, dat is... Ja, maar iemand is hier wel. Hè? Ja, het is gewoon op de weg. Ik weet niet precies waar. Oh, Ja, we zitten... Vishnaya Dubrovka. Those Griechen. Misschien komen we hier wel tegen. kan het nou? Recht door, andere kant. Oh, sorry. Oh, die zitten hier. Ja, die daar. Dat is oké. Lijn, rechtdoor. Ja, wacht maar tot we een keer zo'n hummer hebben. Hm. Die kan je pas off-road. Look at the environment, friend. That's lovely. Nou, Nature. Dat binnenkort een 24-hour stream. Echt? Nee, Ik wil eens zeggen. meer kijkers. Ah. Heel daar. Ja, het is gewoon nat. houd daar maar op. Ja, dat komt gewoon omdat die nat is. Ja, Natte benzine. koude wandjes. Oh nee, warme wandjes. Natte benzine. Warmbandje. Natte luchtfilter.
Nou, dan gaan we hier zo dadelijk rechtsaf. Tussen dat hout door. Oh, ja. Dit is echt- Oh, dan weet je de rest ook wel. Mooi. Ja, natuurlijk. En ook meteen slapen. Ja. Zijn Nou, er al. ik heb plassen, jongen. Hoe is het met de kids, Pik? Zijn de bultjes al helemaal weg? Nee, nog niet. Wat smetten, ja. Ja, Zolang die bultjes er zijn, toch? ja klopt inderdaad, ja. Dus even een beetje normaal rijden, man. Ja, hij rijdt heel langzaam, dat toch? Ja, met goede versnelling zetten. Nee, omdat het nat is. En ik wil niet de bocht uitvliegen. Kijk, zodra ik in het 3 ga, dan... Oh, maar. Hier zo dadelijk rechts naar die boom. Hier, oh, rechts. Ja. Hier links. Achter die struik hier gelijk. Links. Oh. Hier, ja? Waar dan? Achter de struik, zeg. Ja, daar tussen. Ja. Oh, nee. Heel erg sneaky, denk ik. Ja. Nou, dan is alles rechtdoor. Dan weet je het wel. Weet je, als je Arma Reforge speelt, dan is dat ook gewoon deze map. Gewoon exact Ja. hetzelfde, alleen beter gedaan. Dus dan kan je ook die map nemen. Ja. Zal ik ook in die Hummer die tier 3 en die tier 1 sleutel leggen? Nee joh, straks De Hummer? als je een keer wegrijdt. Welke Hummer? Nee, Of in de Defender? Oh. Nou, dan moet ik ook geen sparkplugs daarin leggen. Dat ga ik dan ook niet doen. ja, weet je wat uit de ervaring is, Pik? Dan ga je echt gehaast iets doen en dan vergeet je al die spullen die er nog in zitten. weet je wel. Ja. Ja, als je dan een keer beroofd wordt of ambush, ja, dat is Zeker. of je vergeet gewoon belangrijke spullen mee. Ben je helemaal daarheen gereden. Ja. Rusten, are you ready? Oh fuck, I got the gloves. Ik ben helemaal terug. De gloves? Ja, dat ging in zo'n gas area. Ging dat ook. Ah, ja. En dan had hij de handschoenen gegeven. Ja, dat is niet slim. Dat is niet slim. Wel verdacht stil van Ja. link. Ja. Weet je dat nou nog steeds niet? Nee, echt niet. Ja jongens, hoe vaak speel ik het ook niet meer? Je weet toch wel waar je bent, toch? Nee. Casino, jongen. Ja? Weet ik niet. Oh, ik heb. Grincino Military. Daar moeten we zijn. Nee, Noordwest Airfield. Rechtdoor. Oh,
Hier zit aan de Ja, krek. nu weet ik wel. Oh, ga je rechtdoor? Ja, jij zegt rechts, maar Ja. was hier niet of die tankjes ook? Dus dat stuk verder. Ja, die zitten daar ook, tentjes. Ik kan dat hier ook niet in de tankjes zijn. Kerel, wat heb je nou aan die neon lights als Sky Blue als die nergens in kunnen? Voor de auto? Ja, ik heb die, ja, voor de auto. Ik heb ook die neon lights, die Sky Blue neon lampen. Die kunnen gewoon nergens in. Voor welke auto? Ja. Ja, die staat Standard Sky Blue Neon Bulb, suitable for most cars. Nou, ik kan ze niet uit een Pala en ook niet op de Land Rover doen. Ik denk doe mooie nieuwe erop toch? Dat je echt veel licht hebt als je rijdt. Maar ja, helaas. Maar, ja, misschien iets heel stom hoor, maar als je niet eerst die andere eruit halen, ja, nee, al. Ja, heb ik er al gedaan, ja. Nou, dan. Ja. Waar de ticket. Weet je nog die Gran Turismo tijd? Ja, dat was een mooie tijd. PlayStation. Dat was een hele Nou, mooie hier tijd. zijn we dan op het airfield. Ik wilde eigenlijk ook echt helemaal blauw gespeeld, jongen, Gran Turismo. Ja, PlayStation 2 had ik op console, TV. Die Ja. TV had ik bij de ouders van Chantal Israël. Ja? Voor de deur om weg te gooien. En ik neem Ja. hem mee en hij doet het gewoon. Ja. Zo'n CRT-TV, dat is zwaar. Ja, ik kon wel gewoon op een zolderkamertje gamen. Ja. Echt de hele nacht gewoon. Kerel, ik weet nog dat ik voor jou die dingen had geleend. De PlayStation 1. Die je met die twee draadjes aan elkaar moest. Ja. Die omgebouwde. Ja. Kerel, ik heb echt helemaal kapot gespeeld. Nou, dat is wel een mooie deal, joh. Toen had ik een PC Pentium 75. Ja. En kreeg ik die PlayStation, kreeg hij die Pentium en kreeg nog 1000 gulden. Ja. Zo had ik Heb jij die PlayStation. Sparkplug of zo? Ja, Oké. ze wilde op die PC wilde ze muziek maken. Ja, kom maar. Hunter bullets. Pistol flashlight. Ben je nog bij de auto van? Nee? Even markeren dat het bij die is. Nou, hij staat nog op de airfield. Komt wel goed, joh. Heb je wel iets eruit getrokken? Ja, ik heb een band in mijn Band dingen. en de... hoe heet dat? Uzi. De bougie. Maar je weet het, dan moet je eigenlijk twee banden, hè? Want er zit een reserveband in. Echt waar? Er zit een Ja. reservewielen, ja. Jongen, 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 jongen. Dat maakt niet uit, hoor. Je hebt de kans dat hij gestolen wordt. Dus klaar. Maar ja, het kan, het is mogelijk. Dat kan, ja. Ja. Wij zijn ook auto's tegengekomen van, hé, wat is dit nou? Hé? Buurman. Hey, buurman. Die denken, ik log heel even uit, kom zo meteen na het eten weer terug en dan ga ik weer verder met mijn dingen. En toen was de auto weg. NBC gloves. Gaan wij ook nog meemaken dat er bij ons wordt ingebroken, dat alles weg is. Oh ja. Dat,
Dan kun je Jaap zeggen. Oh yes, universal flashlight op mijn helm. Nice. AK 101. Damaged. Tactical shirt. Ja, die zijn ook wel fijn, hoor. Ja. Vind ik wel. Ik heb er eentje met dingen liggen. Oh, helmet cover, ja. Dat moet wel niet mee gekker worden, hè? Jungle's boot. Jungle boots. Ja. Waar ben jij? Ik die al snel opgevonden. Ik loop aan de hele andere kant dan waar jij zit. Verkeerde keer. Assault boots? Wilt iemand die? Ja, dat zijn de beste die er zijn. Nou, iedereen heeft ze al, toch? Ja, ik heb zelfs nog een dubbelsetje volgens mij. Nice. Dus De jungle boots zijn toch de beste? nee, assault. Nee, even kijken. Nee, assault is best isolation. Ja, maar die, welke zijn de andere? Die gaan heel lang mee. Dat moet je ook met. Oh, ja, dat is ook nog wel kunnen. Ja. Die slijten minder, weet je wel. Maar volgens Ja. mij zijn dat assault boots. Nee, tactical boots. Die Ja. jij ook nog als het goed is. Tactical. Even kijken. Had ik er al dingen in liggen? Ja, die heb ik Oh, bij me. plate carrier. Ik leg een blowtorch achter in de Chevy. Voor als je schade rijdt, kan je hem gelijk maken. Wil iemand een plate carrier worn? Nee. Nee, nee, nee. Oké. Ik heb nou dit pristine. Camonet. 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 De Camonet, hè? Dat kan maar net. Wat is dit nou weer? AK-105. AK-105. Tweemaal, ja. Ik 105. heb hier 101, maar ik denk niet dat we die nodig hebben. Oh shit. Gewoon maar weg hier. We don't need this stuff. Hey. Na zdrowie. Нет, нет, нет. Żywał. Żywał. That's how you say it in Serbian. Żywał. Живлди. Żywał. 308. Waar zijn die? Wie zitten van die gekke dingen mee in de dingen te gooien, jongen? Gekke dingen? Nee. Ja, iemand zit allemaal rare korrels voor mij in de shit te gooien. Dat is niet erg. Moet ik weer opruimen. Even kijken. Waar loopt die Frans waar aan? Ben je weer lups? Fransje, waar loop jij? Ja, dan aan de hele andere kant. Ja, maar er zijn heel veel kanten.
Ja, aan de linkerkant helemaal. Vanaf die brandweer ding gezien. Waar Gewoon bij de ben je? auto staan, helemaal aan de rechterkant. Auto helemaal recht. Oh, helemaal naar onder ben jij. Ja. Zie je niet. Ik sta op die toren hier. Ik kan hier nog een beetje. Zal ik ze één keer schieten? Nee, Waarom niet? dat is de link. Nee. Kijk, gelijk die zombies achter je aan, jong. Ja, Ik sta daar helemaal komen ze. bovenop de toren. Zie je mij op de toren staan? Waar ik vandaan schoot? Nee, want ik sta binnen. Ah. Ready there. Hier zijn ze allemaal. Wat hè? De zombies. Hoppa. Ja, bij jou. Nou, ik heb een mooie gouden deagle met een suppressor. Heel vet zou zijn als hier ook helikopters doen. Andere soorten Ja. wel. Nee joh, kun je gewoon echt vliegen, ja? Mhm. Dat is wel echt dik. Een klein helikoptertje is dat. Ja. Hm? Dik mans. Ja, dat is echt vet. Ja, dat is echt ziek. Ja, dan ben je overal zo. Ja. Echt, je vliegt zo overal heen. Als je dan aan het vliegen bent, zie je ook meteen helicrashes. Heel makkelijk. Lay down, zombie. A lot of fire rifles. Die Niels, jongen. Ik ga slapen, man. Anders wordt het slecht. Anders wat? Anders ben ik heel morgen weer slecht. En dan zit hij nou weer te appen. Wordt tijd voor een grotere loods. Nou, er is een plekje. Hadden we gezien, stonden er twee precies hetzelfde naast elkaar. Ja, dat zei Ja. je gisteren. Maar bij ons zit nog zo'n loods. Ja, een stukje verderop, hè. Ja. Daar kunnen we ook de auto's neerzetten in principe. Ja, maar hebben we al een vlag? Nee, hè? Ja, we hebben heel veel vlaggen. Nee, ik we bedoel kunnen een gewoon- paal. Flag. Nee, die ga ik even maken. Dat was je eigenlijk mag vandaag maar, de bedoeling. Je mag maar één basis per
Per team, hè? Dus Oh. je mag niet meerdere flagpoles hebben, zeg maar. Dus ja, of het moet hier anders zijn, die regels. Maar Ja, dat zijn klopt. meestal de... NBC boots. Of hebben die ook al genoeg? Ja. Ja, alles van de NPC zeg maar hebben we zat. Ja, dan doe ik die weg. Zomaar ruimte. Hè? Ik moet zeggen, er ligt niet veel hier, Twan. Ik weet niet hoe dat bij jou is. Nee, helemaal niks. Zou die ene gast dan ons voor... Alles meegeloot heb. Oh. Ja, dat moet haast hoor. Eens even kijken. Waar kunnen we nou heen gaan? BDU-pens. PDU pen? BDU. Ja, die vond jij toch altijd mooi, Fran? Die BDU'tjes. Ja. Oh ja. Echt één. En meteen. Kan toch niet. Meteen een snee. Ja. Ik heb hier een Impala driver door. Ja, white. En wat voor staat? Worn. Nee, dat hebben we eigenlijk niet nodig. Ik heb Nee? hier ook nog een Impala ding liggen, maar die is pristine. Ja, trouwens, je worn kunnen we nog naar pristine krijgen misschien. Nee, Nee, deze is ook worn. je kan niks. Dat is alleen toevallig met die slam of die weapon cleaning kit die dat doet. Ja. En de rest doet hij niet. Dat is altijd worn, zeg maar. Oké. Dat is wel jammer. Ik denk neem even de auto mee, maar Frans wil het... Oh nee, dat zijn de reservewielen. Toch met de wagen, vriend. Medium gas canister, daar je niks aan, hè? Jawel, jawel, jawel. Ja, je Wel? kan ze samen Ja. zetten, toch? Ja, ik dacht precies, maar ik dacht dat hij niet paste, maar hij paste wel. Dat is super chill. Kijken. Misschien heb ik het een beetje te laat gezegd. Ja, Maar- nou, Als jullie nog een torch vinden, dan mag die mee. Ja, moet je een torch hebben? Nee, hoeft niet. Nee, ja, omdat we nou meerdere auto's hebben.
Ik wil hem in elke auto eventjes eentje neerleggen voor de zekerheid. Oh, Maar dat was al een paar uur geleden. ja, zeker. Dat maakt niet uit. Als we verder dan. Ja, dat weet ik ook wel. Errol, hoeveel planken hadden we ook weer nodig voor een wooden crate? 8. Oh nee, hoeft niet. Ik heb wel een blowtorch gevonden. Niks gezegd. 8 volgens mij. Oké, nice. Ik moet ook even een wooden crate maken. Voor aan de deck. Toch extra 50 plekken storage. Ja, dat is veel hoor, wat we nou hebben. Dan krijg je echt niet veel. Ja. Ja, zeker. We zijn nu bezig dan. Ja, als je hem in een vrij zet, neutral, Ja, dan blijft hij lopen. dan blijft hij wel lopen. Ja. Was ik nog vergeten tegen Fran te zeggen. Oh, Bomberjacket. oh ja, tuurlijk. Wil iemand een bomberjacket? Als je een keer naar een party gaat. Ja, dat is wel leuk hè? Welke kleur is die? Doen. Oh hier, camo net. Oh ja, neem maar mee. Die wil je wel dan? Jazeker. Goeie. Hoppa. Hier, een wooden crate ligt er ook op. weer, weer 50 plekken extra. Daniel is helemaal blij. Ja, jongen. Daar word ik toch vrolijk Mooi van. toch? Dat is echt een mooi. Dat het spel dat kan doen. Ja, zo vet. Oh, 1 keer 105. Had jij die al gevonden, Fran? Ja, maar dat... Met zo'n Ja, scope erop, toch? ja. Ja, daarnaast ligt er nog eentje. Ja, oké, dan ben jij hier geweest. Dus. Ja. Je weet toch wel wat rechts is? Ja, Wilders. 1, 2, 3, 4. Ook ja. Willy. Ja, maar rechts. Ja. Kan Ja. alle kanten op zijn, ligt aan hoe jij stond. Oh, een Grave Cold. Oh, nice. Ja, Wat die ken je is- ermee? Die is mooi engraved. Oh ja, we hebben er ook nog eentje in de lokken liggen. Oké, doodskop erop. Oh, het is El Chapo, hè? Ja. Neem mee. Oh, collectors item. Wil je die tenten nou maken met een tarp? Dat weet ik niet, hij reageerde niet meer. Oh, Dat is jammer, hè? ja, niet dat het echt nodig is, maar toch. Oh, ben jij dat, Fran? Ja. Oh, zeg dat dan, kerel. Niet gelijk schrikken, hè? Bang. Ja, ik ga meteen onderduiken. Oh. Communication is very important. Zullen we deze vliegtuig meenemen? Wat was dat, Fran? Hij was aan het... Nee, ik hoor hem half stikken volgens mij. Wie? Jou, of niet? Hij stikken. Ja, dat dacht ik. Ik hoorde... Oh.
Saltvest. Wil jij die van? Dat vind je wel mooi toch? Boom, shakalak. Toch scope. Die kunnen we wel gebruiken. Ja, dat was ik ook weer. Niet schrikken, hè? Aha. Damage. Ben je bij die flats van? Ja. Ja, ik hoor jou. Je hoort me. Ja, dat komt ja. Ja, daarin, ja. Kijk. Oh. Ik zit in een ding, in een container hoor. Ja. Ja. Oh, het ziet juist er ook op, jongens. Kijk, dat jij deze niet ziet van. Oh, Ja, ik ben er nog niet. nee, laat maar. Maar je bent er ook helemaal niet, zeg je net. Dus ik ga hem gelijk doodschieten. Ja, schiet hem maar neer, die gast. Oh, kijk al die zombies hier dood liggen. Die was zo heel dichtbij, hou eens op. Ben je daar wel? Ja, Ja, waarom zeg je dan... ja. Ja, nee. Dan moet je dat niet zeggen, hè? Linkerloetje. Who are you? Hands up. Ja. Hands up. Oh, hummer, een hummer. Ja, dat dacht ik ook. Ik zeg Oh, dat je zit- die niet ziet. Er Nee, zitten 4 wielen onder. nee, deze doet het niet, Pik. Dan moet je op tab drukken. Nee, maar deze doet het niet. Heb je hier alles al gehad, Fran? Waar? Hier? Hier binnen. Ja, daar gewoon deze. Kijk even hier. Waar zijn jullie eigenlijk heen gereden? Naar Noordwest? Ja, maar ik rij zo terug. Ik weet niet wat jij doet, Fran. Ja, er ligt hier niks. Nee, hè? Oh hier, kijk wat hier ligt, Fran. Spaghetti. Bagation. Ja, gaan we? Hier maar lijken. Ja. Wat er komt iemand aan. Ik hoor een zombie aankomen. Even... Kom. Ik ga stoppen. Loot. Stop bottled up.
Try to loot. Bottled up, dat is Niels. Ja? Oh ja, natuurlijk. What's up, Niels? Bottle, loot. Come on, Francie. Francie met vakantie. Tired. What about you? Ja, I'm tired. What about you? ja, een beetje. Kip. Een paar. Ga je doen? Dit is een tentje hier. Een barakje. Nou, wat ligt er? Tanker helmet. Ja. Kinker helmet. Hey, je bent live, hè? Ja, tanker helmet. Ja. Nee. Tanker. Ja. Met T. Links, rechts, links, zeg het maar, ik ga erheen. Waar was die Errol. kanker dan? Errol, Ja, wat is een UAZ 452A wiel? UAZ 452A, is dat een truck? ik denk een truc, ja. Oké, daar hebben we dus één wiel van. Is die groot? Ja, ik denk het wel, ja. Een grote? Ja, hetzelfde groot als de rest, maar you know what I'm saying. Volgens mij is het zo'n truc, ja. UAZ en dan? UAZ, oh ja, 452 of zo. Moet ik zo even weer kijken, want ik heb hem ergens anders gezet. Dan moet ik even. Nee, is weer weg, hè, die man. Wat is hij aan het doen? Ja, hoor. Oh, dat is hij. Ja, daarheen, rechtdoor gewoon, ja. Ja, dat is hier zo. Nou, aan. Dat weet ik wel mooi zo. Is gewoon hier waar we net waren, of niet? Ja. This is the moment. This is the time. Loot, loot, that's the sound of the police. Nee, joh. Wat? Andere kant hoor. Nee, jij zegt niks. Jij ook niet. Je rijdt gewoon op. Ja, ik dacht al je niks zegt, is het gewoon rechts hoor. Tuurlijk. Alles rechts. Nou, dan rij je een rondje. Komt ie. Ik rij alleen maar rondjes. Ja, ook rondjes al. Wat doe jij nou? Zo'n avond. Nou, eigenlijk loop alleen Ja. maar rondjes. Elk rondje is anders. Ja, bewijs je dat? Hé?
Even kijken, nou gaan we zo dadelijk. Wat zijn we? Nee, ik snap het maar helemaal niet. Weet je wie ik een keer tegenkwam op Kronenburg? Hier links. Oh. Welke lange? Ja, die reus. Die lange. Met zijn haar. Ja. Hier links. Luistert die dan nog steeds, hè? Ik niet. Ik ken hem alleen van dat muziek. Ja, dat klopt. Ik had een keer zo'n liedje gemaakt. Dan had ik dat verdeeld met hem op Facebook. Ja, ik mis distortion. Je moet meer distortion. Oh ja. En de bas. Ja, gewoon in het algemeen. Zo. Er moet meer distortion erin. Oké. Ja, perfect. Oh, vet. Zodat je weet hoe hij helemaal Ja. is. Ja. Ja. Hij woont in Elderveld nog steeds. Ja? Ja. Ja, bij Zou die Een poort broertje. overgaan? het broertje Ja. van Melora om de hoek. Waar woont het broertje van de Laura dan? Weet jij nog waar, hoe heet hij ook weer? Dus Michel de Groot woonde? Michel de Groot, ja? Daar zo woont hij. Achter het winkelcentrum. Ja, Rotterdam Singel, iets verder doorrijden. Hoe heet die knips? Ja, daar had ik echt een hekel aan. Dat was echt zo'n blije uitbuiten. Oh, hij. Ja, Dat er joh. maar ook wat. Hier rechts was zo dadelijk. Ja, goede vriend Hier. van Daniel. Ja. Je had er wat met Tamara toch wat gedaan? Maar nee. Nee, joh. Nee, hij had toen met mijn zusje Hij had met eventjes. Samantha had hij al. Wat zei je bij de kerk? Samantha? Ja. Samantha, weet je wel, zus van Daniel. Ja, ja. Daar had hij wel wat mee, een relatie. Hè? Ja, dat was een eendagsvlieg, gelukkig. Ja, was niet lang. Oké. Dat is ook langzaam gek. Mafkees. Ja, dat was echt zo'n Ja, dat was echt een, playertje. Kabbel. nou ja, playertje, het was echt een uitbuiter. Zo'n, hij zat altijd bij iedereen, doe met Jonko, dit en dat en weet ik veel. Altijd te schooien. En als hij dan, even kijken, wat had, dan kreeg niemand wat, weet je wel. Niet dat ik dat deed, maar dat viel me altijd... Nee, je hebt nou, ja. Dus jij deed het ook. Hè? Ja. Nee, maar dat viel me altijd op toch bij die jongen. Dat, sommige dingen vallen gewoon op. Ja, maar dat is meestal met dat soort ja, meestal met dat soort dingen. Mensen worden gehulst. Ja. Snippert. Nou. Waar zijn jullie bij Crescino? We Ja. zijn net die kerk voorbij. Oh, oké. Oh, dan zijn jullie zo 10 minuutjes zo terug. Nou, met dit tempo niet. Heel op en hij gaat niet zo snel. Hè? Oh. Is de motorlampje aan of zo? Nee. Maar dat niet. Dat niet? Oké, dat niet. De band hebben Oh. Oh, je hebt die band nog, hè? Links af niet. Wat zeg je? Je hebt die band nog, hè? Die er al van staat. Ja. Even zo'n die terugzetten op de reserve. Hiervoor op de volgende. Ja, we hebben veel jongen. 100, 250, 400.
1050. 1050. 1050 plekken in die Defender, kerel. Alleen in de Defender, hè? Ja, alleen in de Defender. Helemaal vol met... Er zitten nou 2 barrels. Een sea chest. Een wooden crate. En dan ook zelf dat ding. Ja, dat is mooi. Die staat in ieder geval klaar. Ik heb alleen niet gekeken. Dus die Ik motor. zie het voor als Daan straks opeens een lotto wint, dan gaat hij ook zo'n Defender halen. Ja. Ik zie het al helemaal voor. Oh! Ja, wie? Daar gaat hij al. Oh! Nee, ik heb het Oh. Ja, controle. Noemen we dat controle. Ja, zeker. De voorkant is weg. Hier rechtsaf. Ja, Hallo. rechtsaf moeten. Ja? Ja, kijk, dat komt omdat jij zo laat altijd reed. Nee, Het laatste moment. Jij rijdt gewoon door. Ja, waar je niks zegt. Heel die motorkap weer naar de haaien. Ja, zeg dat. Dikke deukeren. Heel, kijk dat ding nou raar rijden. Oh, dat is echt helemaal naar de kalmpjes nou. Het is zo'n bush alleen. Maar het lampje, de dingenlampje brandt ook, hè? Ja, Het die is motorlampje. oranje. Hier links, hier links. Waar? Ja, daar links. Maakt Hier niet uit, links. jongens. Ik ben een automonteur. Ja, dat scheelt er weer, maar ik hoopte wel tot het redden. Jawel, als je maar rustig rijdt, joh, het laatste stuk. Dan is niet aan, niks aan de hand. Ja, het Maar lampje deze keer brandt niet. wel, Ik maar... heb de schijf aan. Kijk. Kan jij dat Ik vind hem wel ook- zien? We kunnen hem niet uitlezen. Jawel, je hebt toch een electrical repair kit. Ja, niet bij ons. Ja. En hier is het dadelijk linksaf. Tussen de bomen, stammen door weer. Hè. Helemaal naar de Filistijnen. Naar de Filipijnen. We gaan helemaal naar de Filipijnen nou. Oh, het ding glijdt weg. Ah, ik heb Filipijnen. Nou, hier kan je wel 130 rijden. Ja, natuurlijk. Ik heb trouwens Ja, een auto die, gekregen, wat- jongens. Auto gekregen. Ja. In het echt Van of, de, ja, van de ouders van Melora. Wat heeft Nee, dit? niet. Een auto. Oh, lekker. Wat voor een? Ja, die is afgekeurd. Dus die moet ik wel maken. Maar Wat? Linksaf? ja, Nee, rechtdoor. een Opel Meriva. Oh ja. Oh, deze week. Ja, maar die is afgekeurd, maar flink afgekeurd. Maar Want, ja, waar is die op afgekeurd? Rustig alle, aan. alle Rustig. remleidingen. Oh, maar dat is niet zo'n ramp toch? Nee, dat niet, maar het is wel een hoop werk. Dat is de auto. Want we lieben auto's. Nou, Zo. de meeste rotterdam die reed vandaan. Fran? Dat is niet waar, maar Ja. Voordat je zo gaat slapen, zou je dan van mij 10 wooden logs binnen hier willen leggen? Dan wil ik kappen. die moeten nog voordat je gaat slapen. Weet je hoe lang je dan bezig bent? Nee, hij heeft die tas. Dus hij hoeft Nee. maar drie keer te lopen. 4 keer. 3 keer, je kan gewoon eentje in de hand. Hier linksaf, Linksaf, linksaf. hè. Ja, nee. 16 is, sledgehammer zo. Ja, ik moet die vlag doen. Het is verplicht om een vlag te hebben als je een basis hebt. Hier lekker rechts, links. Anders kunnen ze alles afpakken. Ja. Dan kunnen ze alles afsluiten. Ja. Dus dat ga ik maar eens even voor elkaar maken. Zo, ik ga even naar de wc. Altijd hier. Waarom als we hier zijn, moet jij naar de wc? Ja.
die de moeder van Melora, die heeft een Fiat Abartje gekocht, kerel. Oh, fijn. Ja, zo'n heel 500. fucking, ja, zo'n fucking snel ding, ja. Ja. Niet normaal. Dan heb je die oude van aangeleerd, maar die... Oh, maar dat is met zo'n verhoogde achterkant, toch? Ja, die is iets hoger, ja. Zo'n seniorenauto. noemen we dat, hè. Ja, precies, zo heet. Oh, maar dat zijn instappers, die zijn wel fijn in het terrein. Ja, nou weet je, het is meer dat we er vanaf wouden. Want we willen nooit die moeilijk doen, laat ik zo zeggen. Dus ja, dan moet ik die loks hebben van Frank. Ja, Frank is net museum. Ja, dat komt zo wel als jullie terug zijn. Maar die had zo'n snelle bak gekocht. Dus ja, Danny is dat, hè. Die wil alleen maar snelle auto's. Joh. Maar dan hadden ze dus deze over. Ze zei van, of we brengen hem op sloop of je mag hem gratis hebben. Ik zei, ja, doe dan maar gratis hebben. Dan ga ik hem maken, doe ik APK erop, verkoop ik hem. En dan haal ik een oldtimertje terug die niks kost in de belasting en verzekering, weet je wel. Dan kan ik daarmee naar het werk en zo. En dan heeft Melora gewoon een normale gezinsautootje, die of gezinsautootje, een polootje dan. Ja, museum hoef je ook niet moeilijk te doen steeds. Nee, daarom. Ja, dus dan gaan we dat maar doen. Dan ga ik hem even, zodra ik hem krijg, ga ik hem gelijk schorsen. Nee, dan moet je met een tuin zetten. Ja, heb ik. Nee, Ik kan hoeft gewoon niet weer bij trouwens. dat. Nee, als jij voor de deur zet geschorst, dan moet je alleen afdekken. Oh, oké. Dan mag dat ook. Oh, dat wist ik. Ja, ik had Maar ja, toevallig goed. op of zo. Nu iemand van mij 2 jaar verder hier. Oh ja. Mensen vragen van, mag dat wel? Ik ga even opzoeken. Dat mag als je maar een doek eroverheen doet inderdaad. Dus ja. Ja, we hebben het ook een andere auto. Nog een andere auto. Ja, deze. We hebben nou eentje alleen. Die van Appel. Oh ja. Ja, je hebt jou nu eruit gedaan, ja. Dus dat we, Oh, daar zijn jullie al. die Ik doe de van deur open, Amber, wacht even. Van Amber verkopen of inruilen. Ja. En dan een grote auto waar we allebei. Ja. Oh, zit hij vast? Oh. Moet ik ook die openzetten natuurlijk. Ja, dat is wel handig. Nee, de palen lampen zijn aan, of lijkt dat zo? Ja, dat lijkt zo elke keer, volgens mij. Nee, hij is aan. Dat staat Echt? hier in de versnelling als het goed is. Oh. Oh, ik zal even instappen. Get in. Doe hem eens in... Nee, nou staan de lampen aan. Nee, maar doe hem Hij, eens in hij de... staat in de N. In de N? Oké. Ja. Dan Nou, in hoort de hij 1. zo. Nee, dat hoort hij zo. Kijk. Nee, dat hoort zo. Oh. Kijk. Oh, Het zijn gewoon nog hele mooie lampen. oh. Die zo fel... Ja, inderdaad. Hier. Camonet. Oh, top. Kijk het hier nu. Frans, zou je even met die loks willen zo doen? Waar Ja, moet dat die is band goed, in hoor. dan? Gewoon Welke in de band? achterbak. Oh, hier voorin. Hier, Frank. Kijk. Oh. Hiervoor kan je hem plaatsen. Waar Daniel staat. Brandt het motorlampje bij jullie? Nee? Nee, Oh, dat ik is dacht dat ik... Oh. Oh. Ja, de Nu laten we motorkappen scracken, moeten open. jongens. Dat is mooi. Lekker jongens. Hé jongens, Ja? ik zie jullie morgen weer. Ja, Ja, dat weet is goed, zeker. jongen. Jawel, dat weet ik.
mijn treintje. Adios jongens. Slaap Goed, lekker, jongen. Kim. Laat Oh, heb jij lekker. hier de cam overheen gedaan? Ja, dit ziet er wel vetter uit zo. Ja, toch? Zeker. Ik wist niet dat dat kon. Ja, dat kan ook over die andere tent heen. Maar ik Ja. heb er niet genoeg. Nee, dan moet je nog veel meer hebben inderdaad. Oh, vet. Zo leer je weer wat. Elke dag. Elke dag weer. Daar is gaat Piggy. Rustig aan jongens.